Ja, wat mag ik even zeggen? Ik weet het voor eigenlijk. We weten wat de eerste jongen, daar ben we wel wat les voor. Maar dat schiet je te wijzen. Dus, ja. Ik ben hier van Hooifok, nachtelfeest, leuk en gezellig. Is het op? Nou, ik ben jong en ik kom hier aan en ik vind het hier hartstikke gezellig, zo zou ik hier weg. En het gevaar van het pisceren, dat is erg jammer. Nou, ik ben Ronde, ik kom uit Holland en ik ben op Hooifok. Ga gooien. Ben je Rick? Ik ben Rick. Op de Hooifok. Hartstikke leuk. Ben je wat ziet? Het waard zo beter. Maar het lood is lood genoeg. Ja, ik doe een beetje een wandeling op de Hooifok. Ik denk de honden komen hier aan mijn nummer heen. Wel geweldig. Het is echt geweldig voor het feestje. We zijn nu in de Hark en Huverzaal. Ja, dat is het. Ik wil je nog een heel fijn tweede feestje gaan wensen. En dat we nog volle bier dronken door mij. Want dat hier helemaal kan. Ik vind het hartstikke leuk, maar je bent ook een strombol. Nou, we gaan mee. Ik kom in bier drinken. Dat is eigenlijk de bedoeling, man. En een beetje kneten voor muziek. Vind ik wel leuk bij Constantin. Hoi, ik ben al even op van de eerste en wie het net zo mooi waren. En ik kom van onderkant. Super vet! Apen zag ik geweldig! Aipap is leuk, er is een leuke bands binnen en het is alleen maar Fries. Nog een goede regen vanuit de iPop in Nederland. Het is hartstikke mooi, maar het is 3 en het is 3 meer waard. Maar 3 meer waard. 3 meer waard. Het is 3 meer waard.